Hallo Scolari, kinderhaasje. Natuurlijk een gewilsje. Je willen ervaren een tolletje in je. Niet, als je dan een gemme bekle piesen messen. Niet, je shorts messen hakken in je. Zo. Die zegt dan is een beetje zo. Banana, Chinees, zo banana. Niet, je meer zo. Wie zeg het? Dus je graag appel. Ach, kan je niet je gaan aan zich eigenlijk? Dat is een kaarsje. Niet Jimmy een versje. Oranger kaarsje, oranger. Ik is Jimmy een verpikje, of is het eens een beetje zo? Gripje, aan zich eigenlijk is een graag fijn jerk. Zo, fijn jerk. Zo, een banaan aan. Oranger, ik is fijn jerk. Banana boeien. Oranje. Oranger, orange. Akes. Fjenje. Pik. Puppy. Verso. Nish. Oké, als je het al in hebt, kan je mijn pik scolari. Maar ik hier je hulp. Dan je zulen het in je maar zo. Nish na wie je een pik. Rietje. Kleine laven. Kunt de zulen. Tuintjes. No. Nu dan hou je zo. Nu dan mis je het zo kan we lees kracht bij mij vastkomen zullen. Oké, zo tuin te hulen en draasten. Dan moet je het al het top vervallen. Oké, Jishel. Vastkomen te hulen. Nish. JP's messen naar haar je. Wat is het? Oranger, wil ik juist. Zo. Wat oranger in een je. Oké, er is gelijk. Tuin te hulen. Oké, Jishel. Was met de hulen, Jeffer hier die scolari. Give shit. Banana, there's your banana. Well, shall scolari, haast je juist wat banana er hier. Oké, doe de hulen er is. Oké, Jishel scolari, was met de hulen niet. JP's messen naar hier niet. Ha banana aan, ha ool aan, ha orange aan. Nichtje van ja. Kjaarsklaarfje, Chinel. Ja, right, scanjel. Oké, into this ille scolari. Jishel, de brillen. Oké, Jishel scolari, vast tot de hulen, nisch. J verder hier. Wil je kjaarst? Scanjel scolari. Maar er eentje. Cirindraste.